Saal luidt de potvisk de juiste middag nog bij, op het strand bij Peel 26, hoe de Amelandere kant is maar. Rederij Noordgat had 2 keer eerder een potvis gereden, maar nu slag het dat net. We hebben geprobeerd om het zand om de potvis weg te spoelen, om zo'n geul te creëren dat hij weer naar buiten wil. En hij lag met zijn hoofd op het strand. En nu ligt hij dus andersom, maar hij had geen zin meer om een klap te geven met zijn staart. Dus ik denk, ik weet het niet. Het zin eraf denk ik, heb geen idee. Ja. We hebben het gestaakt 3 kwartier geleden. In het begin had hij nog gewoon lucht en het staartklap en de ogen gingen open, maar dat is alweer een uurtje geleden, dus ja, helaas. De potvisk wordt met een line om zijn stut vastboen, zodat de letter voortsleept voor de kin. Zoals mooi net jetter als Rijkswettersteert tastemming jouwt. Die komt er even naar Tolve Naks. Dan binnen de Nomad en de Hurricane ombar om de line weer op te pakken. Ik heb alweer een meter diepgang, maar ik moet wel wat overhouden. Dat is net sammerkleer, zo in de branding. Dus moet je eerst even verlengen met je eigen troost, dat je even een stukje naar me toe vaart. Dat je dan een soortje van mij even op dek trekt en dat je hem dan weer even inkort. De grote boot kan er dichterbij komen. Dan zou er zelfs vast ruitje. Laat hem even vieren, want ik weet niet hoe diep het hier is. Maar lang omlet, slag het. Hij is wel onderwater. Ja, hij zal direct nog wel even de grond raken, denk ik, op die rug hier. Zoals de jongens het bedacht hadden, om even een touwtje over te brengen naar het grote schip en hier er volop te gaan. Ja, dat is allemaal goed gelukt. En over het tweede bankje is hij ook heel betrekkelijk eenvoudig overheen geschoten. Het is wel een redelijk gewicht natuurlijk wat hier dan weg moet. Ja, dat klopt. En ja, je kon net ook horen dat de schepen het erover hadden dat ze toch maar een meter water onder de boot hadden. Ja, de potvis was iets groter in omvang, dus die is daar toch even over de zandbank heen gespuurd.